Nu ga ik tv kijken. Ik heb ook een vriendin sinds een paar weken. Dus. Ja, ze komt uit Polen kunsten. Ze is 21. En daarachter ligt steeds de foto van Natalia. Dat is de vriendengroep van mij. En die jongen had een ongeluk gehad. Dat is ja, best wel heftig. Dat is van een steger afgevallen. Van 15 of 18 meter hoog. En toen gerevalideerd. En nu is er weer bovenop weer. Want dat was een van mijn beste vrienden eigenlijk. Of is een van mijn beste vrienden. Ik ben toevallig deze woensdag naar mijn pap geweest. En mam komt nu woensdag weer. Dus. En een goede klik. En ik heb ook een goede klik. En een goede klik met Puk. Dus, en de vriend van mam. Mam is opnieuw verliefd geworden tijdens de kamers. Ja, en toen kwam Puk in het leven weer. De vriend van mam. Gaat het? Vandaag wel. Nou, Kik die heeft een bepaalde aandoening. En bij die aandoening zijn eigenlijk de spieren ook aangedaan. Dus die worden heel stijf. Dus het doorbewegen is heel erg belangrijk voor Kik. Om eigenlijk die spanning van de spieren af te halen. Ja. En zodat Kik ook de transfers kan uitvoeren. Hè? Dus van het bed weer komen zitten. Van de zit met het looprekje toch ook kleine afstanden lopen. En we zijn zelfs aan het lopen met een bepaalde rollator, zodat hij toch een stukje zelfstandigheid heeft. Heel goed. 1. Hou vol. 7. 7. Hou vol. 8. Vanaf de geboorte. En toen hebben ze iets ontdekt wat niet goed was. En toen zeiden ze eigenlijk naar Rotterdam uit de kat. Lastig. Maar ik probeer gewoon op mijn manier te doen. Gewoon krachtig blijven in mijn hoofd. En mijn vriendin die gaat heel snel op. Met wat zie je het niet zoveel krach als ik. En dan zeg ik tegen mijn vriendin, dat moet je niet doen. Doen wat dat vind ik irritant. Dus, en dat is de reden waarom ik niet opgeef. 12. 13. Ja. Ja, kom maar zitten. Trouwen met mijn vriendin die ik nu heb. En af en toe naar Polen toe. Want daar woont ze dus. Ja. Dat is mijn droom. Voor een leuke groep hier. En daarom ben ik gelukkig, denk ik. Ja, drummen. En muziek maken de hele dag. Beginnen we bij dat la la la. Hey, als we het tempo alvast begint te drummen, goed. Ja la la. Ja la la. Hey, hey. Ja la la. Ja la la. Doe maar zingen. West Virginia. Mountain Mama. Goed zo. Take me home. Got me home. Take me home. Ja, zoals je ziet, Max Verstappen petten natuurlijk, hè. Op die kamer en PSV knuffels. En ja, de klok natuurlijk, daar altijd hier hing de foto's met de paard erin van Juffrouw Zonder Kop. Hoe ik in het werken ben, hier Bas, overal. Paard verzorgen, stallen uitmesten, opruimen, de bak zuiver maken, water bijvullen, katten verzorgen. Dat is mijn broertje, Bas. Ja, die woont al heel lang in Australië natuurlijk, als ze zus met de kinger op de foto. Hij is nu al 11 jaar weg bij ons en hij woont nu al 11 jaar in Australië.
Dus wie is dat? Ik heb hier mijn kamer, hij woont daar. Heftig. Ja, maar ja, zo is het leven, hè, Bas. Zo gaat het gewoon.